die Saskia schrijfwijze kijkt niet naar uitspraken, maar naar woordherkomst. Want dan kan iedereen het door zijn eigen uitspraken van afleiden. Bijvoorbeeld het woord boek. In het Saarland zingt ze boek, in Groningen zingt ze buik. Maar al die uitspraakverschillen komt allemaal van die oorspronkelijke boek uit het Oud-Saxisch. Dat spreken ze uit als boek. In het Westen spreken we dat nog altijd zo uit, alleen in Saarland en Groningen en alle andere West-Neer-Saxische dialecten zien ze er wat aparts mee gaan doen. Dus, als je dat nog allemaal op de eigen manier schreeuwt, dan krijg je allemaal verschil, maar wie bedoelt dan maar hetzelfde woord. Dus, als daar nog één woordvorm voor afspreekt, dan kan iedereen er daar zijn eigen uitspraken van afleiden. Dus, B-O-O-K, de Saarlanders leest die dubbel O op zijn Engels, dus dat is boek. De Groningers bedenkt altijd als er een dubbel O staat, is dat een au, dus buik. En zo krijg je die spraken optisch op schrift bij elkaar. Maar als je ze uitspreekt, trekt het gewoon op hoe in de wijze uit. Mooi toch?